Nou, begin 1800 had onze familie uit Durken. Altijd melkveehouderij hebben we gehad. En zo hebben wij het ook van ons huidige man genomen. Dat was mijn passie, dat was mijn leven. En toen in het begin 2000, toen kwamen wij erachter dat ik koeienallergie had. Dat jij ik nooit? Nee, ik heb er nooit van gehad. Ja, inderdaad. En dan maak je keuzes mee. Dat is dan ook wel een klaarpadje wat ons bedenken moeten. Ja, inderdaad. Dat is een klaar. Maar ja, dan kun je lang en breed uitdenken, maar je moet verder. En ik maak graag fruitje in. En dan maak je zin om daar draaien moet gaan. Dat je toch boerbloed kan agrariër. Maar dit is heel wat oors. Dit is ook heel wat oors. Dit is heel mooi. Ja, hentjes mooi boeten. Mooi jas. Dat zijn we vroeger de koeien en boeten. En hoeveel hinden heb je ook? Ik zit haast op 26 hennen op het moment. Ja. Net leeuwen. Leeuwen, heel prettig. Ja, maar daar ben ik maar iets beestjes, dus dat valt wel een slaat aan. Ja. Het makkelijkste met hen is als hoe je boeten haast, zodra het schimmer wordt, je verzouwen er binnen. Ja. En we gaan naar een maaiwerker, Arend, die helpt mij. En dan kunnen we het knappen aarden. Ja, helemaal 2 man. Ja. De hen die lezen het aai in het nest. En dan vanuit het nest rolt het op een baan. En die baan die komt weer in het hok. En daar hebben ze weer sorteerd. We ze weer op tray zetten, we ze op een pallet zetten. En dan gaan ze voor consumptie wat voor. Geloof ik nog voordat er hen binnen zitten nou nog, hè? Ja, die ben ik lekker ben. En meestal heel prettig, je zult je moeten en dan gaan ze naar binnen. Dus een teken dat ze het binnen net goed hebben. En hoeveel aaien produceer je op een dag? Nou, momenteel zetten we ongeveer 50.000 dagen in deze. Oh, machtig. Ja jong, heel prettig. Maar die ben ik samen weer voort, ben ik samen weer op. Ja, dan ben ik heel prettig mensen in de wereld, joh. Maar dan ga je naar eigen. Van die oude wiefjes, hè? Ja. Zo klinken ze wel, hè? Stel oude wieren. Ja. Maar wel gezellig, hè? Ja, dat is een letter geavanceerd. Zoekmachine instellen, die heb je uit het Bing. Nou, die is er dus niet. Dat is het niet, website instellingen of zo. Ja, we gaan even kijken. Ik hier een afdeling met gebouwenbeheer, met andere computers. Alle gebouwen werden beheerd via computers. Dus ja, en de hele dag via het computer over praten door computers en denken door computers. Ja, dan krijg je wel een beetje kijk op. Privacy en beveiliging. Dus vandaar naar het Repaircafé toch wat van alles. Maar als het met computergebied is, ja, dan kom ik op draven. Dan moet ik proberen de zaak te herstellen. Maar als het goed is, moet ik het nou weer gaan doen. Dus ik ga straks thuis even kijken of dat nu voor elkaar is.
En anders kom je weer. Zegt u? Ja, Anders komt hij weer. Ja, nee, mevrouw komt toch hier iedere 14 maar dagen. hij geeft een huis. Dus daar kom ik wel mee. Ik wilde wat vrijwilligerswerk doen. En ik kom uit Gouda en ik heb hier eigenlijk weinig contacten. Dus ik dacht van, nou, ik ga hier vrijwilligerswerk doen. Dan kom je een beetje met plaatsgenoten in aanraking. En je doet nog wat voor het goede doel. En het is maar 1 keer in de 14 dagen. Dus ik dacht, nou, kom op. En ik vind het hartstikke leuk. Dus, Wat kunt u goed repareren? nee, ik doe de koffie en de thee. Hij gaat te repareren, Hieke? Ja. Mooi, want Tamme die zit te springen aan werk. Een wat? Een wijkwast. Oh, die moet bij Tamme wezen. Tamme? Die is gelopen. Ze zeiden, dat denk je wel in hier gezet. Want je wordt niks meer. Dan gooi je alles weg. Wat stukjes wordt weggegooid en wat weer nieuw gekocht. En wij proberen toch wat stukjes te repareren. Hoeft geen nieuw te kopen. Het belast de maatschappij minder met afval en dergelijke. Het is ook voor de sociale cohesie, zodat je tegenwoordig genoemd wordt. Hè? Een beetje sociale contact. Maar ben je hier in Terhenesa repareerder geweest? Nou, Of voel dat af, vond je? ja, tot op het hele net. We hebben weinig klanten aan. Dit is de tweede keer. Ja, kijk, als je in die steden door, dan heb je een grotere groep. Hè? Dat is vol de roker en daar komt het ook wat van uit. Dus. Ja. Het is de vraag of er geen groot genoeg is. Ja, dat denk ik ook. En of er genoeg problemen zijn. Ja. Nou ja, dat denk ik. Veel mensen zijn handig genoeg om zelf een knoop aan te zetten en dat soort dingen. Het beste. Ja, oké, dag.